Para todas as pessoas que hablam espanhol, inglês. Voor degenen die Spaanstalig, Indonees en Engels. Ja, Indonesisch nós tem tradução para você emenda. Hebben we de vertaling hiervoor. Nesse momento nang aqui me queira invitar nos muitos nang kulo passa com ofrenda, diezmo e ofrenda. We willen de kinderen uitnodigen die de offer zullen ophalen voor de offer en tiende. A emenda nos ofrenda tabai pa missioneiro, me também se bom para zending. Zie, onze offer van deze ochtend zal gaan naar de zendelingendienst. Agora me quero tomar nota. Schrijf op. Nós tem para trás algum envelope nang. We hebben sommige envelopjes daarachter. Para por escrever riba bo envelope. Zodat je op je envelop kan schrijven. Para qua iglesia diezmo of ofrenda tingo bij pe. Naar welke gemeente kerk zal de tiende moeten gaan? Die conoce se saki. Waarom doen we dit? Para sobre nós in diferente romana die diferente iglesia avementa presente. We hebben verschillende broeders van verschillende gemeentes. Dus me que pedir para sina por tumo envelope escrever riba saki. En schrijf dat op in de envelop. E naturalmente boti mag die tirar ofrenda algemeen pa nos En zending. de offer kan in het algemeen gegooid worden van onze zendelingen. Oké, nos que invitar nos muito nang para passar uma ofrenda e nos prestem of. We vragen aan onze kinderen om de offer op te halen in de tiende. En onze priesting komen zo naar voren om ons aanbidden. Cantica para ofrenda. Een lied voor de offer. Priesting. Riba is scherm daarmee pos pomira e QR-code. Op de scherm zie je ook de QR-code. E nummer die cuenta die iglesia die Den Haag. De bankrekening ook van de gemeente. Si bota desse ya di as usos de saque nan também por assistir. Als je deze beter bent.
invitar nos toerlanden para fazer nos a oração para nos ofrenda. Kunnen we even plaatsnemen zodat we even opstaan, zodat we gebed kunnen doen voor het offer en de tiende. Então, eu quero recordar que nossa ofrenda via aqui para nos sending. Laten we nos agradecer, Senhor, para a ofrenda. Laten we de Heer danken voor het offer. Nosso amante Deus Todo-Poderoso, Onze geliefde Vader Almachtig. avemeinta nos agradecido para o privilégio que nos tem de portar aqui. In deze ochtend willen we voor de voorrecht bedanken dat we hier aanwezig E mogen zijn. junto, Senhor, nos por desfrutar de serviço aqui. En dat we van deze dienst mogen genieten. Avemeinta, Senhor, uma ofrenda a guardo recoger. Deze ochtend is er een offer opgehaald. E dada de amor, nós te pedimos avemeinta de uma maneira especial. Vader van liefde, op een vele bijzondere manier willen we vragen, para por tuma e ofrenda aqui. zodat je deze offer kan aannemen. E Senhor, que abo por bendicionele de uma maneira jij especial. het op een hele bijzondere manier kan zegenen. E assim, Senhor, permitir que e por llegar na e caminho que tem que llegar. Zodat hij mag aankomen op de plek waar hij moet komen. Assim, Senhor, que e possível obra Zodat hij uw werk mag voltooien. progressar. Voltooien. Assim, que o evangelho aqui por llegar na tur caminho que tem que llegar. Zodat het evangelie tot elke plaats kan komen. E que gente, Senhor, En dat ieder persoon por escutar, ook daarna kan luisteren. reaccionar e vaje. Ook kan beantwoorden. E entregar na vida nabo. En zichzelf kan overgeven. Dank para tua romana en quaduna. Dank je voor iedere broeder die je E geeft. estanco de uma outra maneira no por aduna. En voor de anderen die niet op een andere manier geven. Bendicionaram de mesma maneira. Zegen ze ook op dezelfde manier. Nós te agradecemos e pedimos. Vragen we en smeken we. Em nome de Cristo, nosso In de Senhor. naam van Jezus Christus onze Heer. Amen. Amen. Única maneira para agradecer, mostrar alabança no Senhor, tá por meio de canto. Een manier zodat we kunnen danken aan de Heer is door het middel van aanbidding. Tá pensando me quero invitar nosso irmão Gali, We willen onze zuster Gary uitnodigen. Laura, sorry. que por passa adiante Zodat ze naar voren kan komen. e do naturlo que é tem na Senhor por meio de En ze canto. gaat zichzelf aangeven voor de Heer. ¿Cómo será cuando camino junto a ti? Puedo imaginarme cuando te veré y tu rostro pueda contemplar. Puedo imaginarme. Rodeado de tu gloria, que sentirá mi corazón. Danzaré por ti, mi Cristo, o en silencio quedaré
silencio quedaré, puedo imaginarme. Puedo imaginarme. Puedo imaginarme el día que yo estaré junto al Hijo de Dios. Puedo imaginarme una eternidad para siempre, solo adorar. Puedo imaginarme. Puedo imaginarme rodeado de tu gloria, que sentirá mi corazón. Danzaré por ti, mi Cristo, o en silencio quedaré. Estaré de pie en tu gloria, o en mis rodillas caeré. Cantaré aleluya, o en silencio quedaré. Puedo imaginarme. Puedo imaginarme rodeado de tu gloria, que sentirá mi corazón. Danzaré por ti, mi Cristo, o en silencio quedaré. Estaré de pie en tu gloria, o en mis rodillas caeré. Cantaré aleluya, o en silencio quedaré. Puedo imaginarme. Puedo imaginarme rodeado de tu gloria, que sentirá mi corazón. Danzaré por ti, mi Cristo, o en silencio quedaré. Estaré de pie en tu gloria, o en mis rodillas caeré. Cantaré aleluya, o en silencio quedaré. Puedo imaginarme. Puedo imaginarme. Puedo imaginarme. Solo imaginarme. It's time for praise and worship again. I would kindly ask you to stand with me again. We're singing only
2 songs. Nós estamos pedindo palanda para nós vamos cantar 2 canticas. At the cross, and then we're going to sing our doxology. Na e cruz, at the cross. Drops of grief, Can never repay the depth of love. Here, Lord, I give myself away. That's all that I can do. So at the cross, where I first saw the light and the burdens, they rolled away. It was in my faith I received my sight, and now I am having yours. We're singing the first one more time. But drops Of can never repay the the depth of love. depth of love I owe. Here, Lord, I give myself away. Because there's all that I can at the cross. at the cross, when I first Where I first saw the light. and the burdens of my heart rolled away. Oh, it It was was there by faith I received my sight, and now I am happy. na e cruz, na e cruz. Na cruz, minha mira una luz, y Marisipi Jesús suportó. Mi amor, meet me here. Meet me here. At the cross. Topami na cruz. You might not know this song, but it is very easy. Lo bueno sai kan digi pero ta hobby fácil. Meet me here. Meet me here. Meet me here. At the cross. At the cross, Meet me here, Lord. meet me Meet me here, Jesus. Meet me here, Lord. At the cross. at the cross. Guess what? I surrender. I surrender. I give it all to you. I give it all to you. Live God, I let it go. I let it go. Well,
I let it go. I let it go. Meet me here, Lord Jesus. Meet me, Meet me here, yeah. meet me At the cross. at the cross. Meet me here, Meet me, Lord. Meet me here. Meet me here. meet me At the cross. at the cross. Hallo? Ja. Feliz Mainta voor Unitur. Goedemorgen voor een ieder die aanwezig is. Feliz Sábado. Gezegende Sabbat. Happy Sabbath. Gezegende Sabbat. Ok. Nós estamos contentes nos porta junto a we ding el lugar aqui. We zijn blij dat we vanochtend hier allemaal aanwezig kunnen zijn. E que Deus se traz nos tura ginang. En dat God ons ieder of een ieder van ons hier heeft gebracht. Já leu, já cerca de turca minda. Van verte, dichtbij, van overal. Deus se traz nos ginang. God heeft ons hier gebracht. Ok, prometo que nós abre a palavra de Deus. Voordat we het woord van de God gaan openen, Laga nós palavra de oração. laten we een woord van gebed hebben. Vamos baixar nossa cabeça. We zullen onze hoofden buigen. Tada de amor. Onze liefdevolle Vader. Ave meinta, Senhor, nossa bini bodilante. Vanochtend, Heer, komen we in uw aanwezigheid. Senhor, não tá para casualidade batresse nos tura aqui não. Heer, het is geen toeval dat we hier allemaal zijn. Pa sombra, boque papia conosco. Want u wilt met ons praten. Diz pa sombra, bo estima nos. Alleen simpelweg omdat u van ons houdt. E bo desejo tal Deus. En uw wens is, Heer, Pa turco ta kinanang. dat een ieder die hier is, Vai salvar. gered zal worden. Pensei batresse nos ginang ave meinta. Dat brengt ons vanochtend hier. Para tada de amor, bascoemi. Maar Heer, u heeft mij gekozen. E eigenlijk, minosa come de commissar. En Heer, ik weet eigenlijk niet hoe ik moet beginnen. Maneira Jeremias, Senhor. Zoals Jeremias, Va mandar como profeta. heb je hem gestuurd als een profeet. Pero dia de mucha en saki ko papia. Maar zoals een kind weet hij niet wat hij moet zeggen. Pero Senhor va dizer, Maar Heer, u heeft hem gezegd. a te pone palavra de mo boca. Ik zal de woorden in je mond leggen. O Tada Santo, ave pone palavra na den di mi tambe. O Heer, zet vanochtend weer de woorden in mijn mond. A palavra po bai ku poder. Zodat je woord met kracht kan gaan. Toca coraçonam. Raak de harten, Vader. Instrui mi kipa papia, Senhor. Zeg mij wat ik moet zeggen, Heer. Talok mi te pidi ding in nome de Jesus. Dit alles vraag ik in de naam van de Heer Jezus. Amen. Amen. Ok. Oké. Agora nós está ready para a palavra, não? Nu zijn we klaar voor het woord. Soma Deus te vai papia e ora e no ami. Want God gaat nu spreken, niet ik. Senhor. De Heer gaat spreken. Ok, agora nós vai abrir nos Bíblia, nós começamos a Bíblia de Mateus 24. We gaan beginnen om onze Bijbels te openen bij Matthäus 24. Yes. Ok. Quizás você escuta o título de campanha. Misschien heb je de titel van onze seminar al gehoord.
Kutavisa e ora di su juicio allega. En de titel luidt: de uur van zijn oordeel is gekomen. E bota pundre vomes kiko ta juicio. En je vraagt je af, wat is het oordeel? Paso orba tende di juicio. Want als je hoort van het oordeel, Bota corda quizás in een sala di corte. je kan je misschien denken aan een rechtbank waar een Que zaal van hay oordeel. dan certo cammino que na Holanda of outra parte do mundo. Of hier in Nederland of andere delen van de wereld. E bota pundre vomes kiko mahasi. Je vraagt je af, wat heb ik gedaan? Orba tende di juicio. Wanneer je oordeel hoort. So timbe een number juicio te spanta ende. Want vaak als mensen oordeel horen, dan schrikken ze. Kiko mahasi. Wat heb ik gedaan? Di com juicio. Waarom een oordeel? Wel, ave me hinta nos te bij wak di com. Vanochtend gaan we kijken waarom. Nos te bij wak tam is het applicabel para nos tempo. We moeten ook kijken of het van toepassing is in onze Of tijd. de diz versje de Bijbel. Of het is gewoon een vers in de Bijbel. Ta algo para nos tempo Is het iets voor onze tijd? of simplesmente di passado. Of het is iets uit het verleden? Vamos wak com de Mateo 24. We gaan samen kijken in Matthäus 24. Oké, dus e discípulos De discipelen, dado momento aguarda bom momento para wak o Jesus ta so. die hadden gewacht eigenlijk op een moment dat Jezus alleen was. Que men di orco en multitud aplama bij la Jesus. Dus toen de hele menigte uit elkaar ging en wegging. Nandita wordt een bon chance para pundre Jesus algo. En toen zeiden ze, dit is een goede moment om Jezus iets te vragen. Kiko na pundre Jesus, hermana Mariveld. Versículo Wat 3. hebben ze Jezus gevraagd, zuster Maribel? Maar die dia e hora e ninguém gente não sabe. Ni ángel não de cielo tampouco. Versículo 3. Vers 3. Vers 3. Yes. E hora que estava assim arriba cero de oleife e discípulo não abini não só cerca de bisando. Bisa-nos, que tempo é coisa aqui lo sucede? E Kiko lota é señal de bobenida e de fim de tempo. Oké. Dus dan keren sa que hora Senhor te bin. Dus hij wilde weten wanneer de Heer terugkomt of wanneer de Heer komt. Ja, het was Jesus die meeting bij. Want Jezus zei, ik moet gaan. Pero oké, que hora we te bin back. Oké, is goed, maar wanneer kom je terug? Dus Kiko ta é señal. Dus wat zijn de signalen? Na onda nos por saco we te bij bin. Waaraan kunnen wij zien en herkennen dat je terugkomt? Jesus e ora ella comienza a explicar nan algum señal. En Jezus begon ze bepaalde signalen uit te leggen. Pero ave Maar vandaag, het título die tema, maneer wat mirar op pantalla. zoals je al op het scherm ziet, de titel van het thema. Het visa ora ku e porta a dal sera den cara di noi. Toen de deur dichtging in het gezicht van Noach. Ta juicio allega sinei. Betekende dat de oordeel al was gekomen? Oké, dus banwake versículo 36. We gaan nu kijken naar vers 36 van Matthäus 24. Y nos lees de 39. En we lezen tot 39. Oké, que visa. Maar die dia e hora e ninguém gente não sabe. Ni ángel não de cielo tampouco, ni eu, sino é tata só. Pa sobra e venida de eu de gente, lota mescosco e dia não de noe. Pa sobra mescosco den e dia não kutawata promeco e diluvio, não tawata come e bebe, não tawata casa, e dona na casa, te dia ku noe adbai den e arca. E não a compreender te ora ku e diluvio abini e abai ku não tur. Assina e venida de eu de gente lota. Que Jesus a compara ora e su regreso. Dus Jezus had zijn wederkomst vergeleken. Su venida. Zijn komst vergeleken. Manera e dia nandi Noé. Met de dagen van Noach. Oké. Dus ora e para nos por compreender. Dus zodat wij het kunnen begrijpen. Que hora Jesus te vai vir? Wanneer zal Jezus wederkeren? Of que hora nós tem e fim de tempo? Of wanneer zijn we aan het einde der tijd? Ta hora que nós começa a mirar. Het is wanneer wij beginnen te zien. Coloque toma lugar de tempo de Noé. Dat wat hetgene dat plaats heeft gevonden in de tijd van Noach.
está tomando lugar de nos tempo. ook plaatsvindt in onze tijd. Dus Senhor, nós temos que estudar e meditar que passa realmente nesse tempo de Noé. Dus we moeten gaan studeren vanochtend wat er werkelijk gebeurd is in de tijd van Noach. Ok, vamos ler versículo 42 até 44. We gaan nu naar vers 42 tot 44. Ok. Seja alerta anto, pa sombra boso no saki dia, boso senhor tabim. Mas seja seguro de saki. Cusi e cabeça de casta watasa, denki hora dia noite e ladrão tawata de bim, elo a queda alerta e lo não a permitir pa quebra dentro su casa. Pa e motivo aqui, boso também seja preparar pa sobra e eu de gente. E eu de gente lo bini na hora que boso não ta pensa. Amém. O Senhor seja preparado. Ora nós vamos estudar aqui, de tempo de Noé. Dus wees voorbereid. Wanneer we straks gaan studeren wat er in de tijd van Noach gebeurde, E gente não estava preparada. waren de mensen niet voorbereid. Para a pergunta dat Deus não a preparado, Maar de vraag is, heeft God hun niet voorbereid? of dat não a preparado mesmo. Of hebben zij zichzelf niet voorbereid? Wat diz o versículo 37, é coisa não cambia? We kijken naar vers 37. Zijn Oké. klikker werkt niet. Juist. Het is, Senhor, para sombra e venida de ajuda de gente, lota Kiko. Mes cos. Want palavra? hij zegt aan vers 37, want de komst van de mensen des zoons is hetzelfde Sim, maneira tempo de Noé. zoals in de tijd van Noach. Ok, dus mes cos. Que men verwacht en mes cos toma lugar. Dus hetzelfde, dus dan verwacht je hetzelfde zal plaatsvinden. Ok, pero banwa que Salomão da bisa. Ban rato dinge amo sabi den su tempo. Que la bisa den Ecclesiastes. We gaan kijken naar de wijze man. Kijken wat Salomo heeft gezegd in het boek van klaagliederen. Capítulo 9. Capítulo 1. Hoofdstuk 1, Versículo 9 y 10. vers 9 en 10. Agora abre a Bíblia, sombra, tá menos mi palavra y más es un de Dios. Vergeet je Bijbels niet te openen. Het is minder van mijn woord, meer van het woord van God. Wat más vos estudia, Hoe meer je studeert, más vos abre a Bíblia, hoe vaker je je Bijbel opent, menos inimigo por ganhar. hoe minder de vijand je kan voorliegen of bedriegen. Ok, vamos a ver en Ecclesiastes 1, 9 y 10. Klaagliederen hoofdstuk 1 vers 9 en 10. Lo que tawata, ta lo que lo ta. Lo que awardo hasi, ta lo que lo guardo hasi. Asina, no tem nada novo bom de solo. ¿Acaso tem algo corrente por vista de je? Mira, essa aqui eta novo. Ya a existir caba pa siglo nan kutawata promeconos. Ok, dus Salomon também deve ser aí, história te repetir isso mesmo. Dus koning Salomo zegt ook, geschiedenis herhaalt zichzelf. Men ook Jesus deve lota mes cos, que men história te repetir isso mesmo. Zoals Jezus heeft gezegd, het is hetzelfde, geschiedenis herhaalt zichzelf. Ok, como é Coríntios não, vamos comigo. We gaan naar 1 Korintiërs, Ok, capítulo 10. hoofdstuk 10. Ok, você não se mira, não se atende, Jesus avisa que lota menco. We hebben gehoord dat Jezus heeft gezegd dat het hetzelfde zal zijn. Salomon também avisa menco. Koning Salomo heeft hetzelfde gezegd. Aqui Pablo avisa no Senhor. Wat zag Paulus ons dan? Versículo 6, versículo 7 e 10. Vers 6, 7 en 11. Vamos ler, vamos escutar. Agora é coisa aqui a suceder como exemplo para nós. Para nós não tem desejo para coisa malo, maneira não tawatatim. E não seja adorador de ídolo, maneira algum de não tawata. Maneira ta para escrever. E pueblo a caicinta a bau e a come e bebe e a lanta para gozar de não vida. Agora é coisa aqui a suceder como exemplo. E não awardo escrever como despertamento para nós, riba quem não é final de siglo não abim. Que men di tu lo que vamos escrever como Kiko?
Alles wat geschreven is waarom. Waarom is het geschreven? Como ejemplo para nós. Als een voorbeeld voor ons. Riba kende e finan die siglo nang tabing. Welke het einde van de eeuw op ons zal komen. Wat mira quanto Dios estima nos romanen. Zie je hoeveel Jezus van ons houdt, broeders en zusters? Ela laga skibi den su palavra tu lo que amigo o mesisa. Hij heeft alles in zijn woord geschreven dat jij en ik moeten weten. Detalles Dios no alaga fo. Hij heeft geen één detail eruit gelaten. So di kon. Waarom? Eke make sure. Hij wil zeker weten dat jij en ik gered worden. Hij wil dat we voorbereid zijn. Daarom zei hij tegen Paulus, schrijf. Laat geen details eruit. Want zij moeten weten wat er in het verleden is gebeurd. Zodat zij zich kunnen voorbereiden voor wanneer ik wederkom. Dat niet hetzelfde met hun gebeurt zoals in de tijd van Noach. De vraag is, als God komt en je bent niet klaar of voorbereid, wiens schuld is het dan? Ik wil het graag horen. Wie zijn schuld is het dan? Is het van God of is het van ons? Laat me de handen zien van degene zeggen dat het Gods schuld is. Niemand heeft zijn handen aangestoken, dus het is ons schuld. Laten we kijken wat Petrus zegt. 2 Petrus 3. De Bijbel is een brief van liefde. Je moet het liefde met de gedachte van het is een liefdevolle God die tot mij spreekt. Maribel, kan je de 2 woorden lezen? Dos palabras? Sí, dos, esto comienza con doko. Awor stimanang. Oké. Awor kom? Stimanang. Geliefde. Juist, que men Pedro também dingen amor, contagia que amor de Jesus aí. Dus Petrus ook, die besmet is met de liefde van Jezus. E die wak stimanang. Hij zei, geliefde. Wat agora in Juan 21. Weet je nog in Johannes 21? Jesus disse tem que se vos estimami. Jezus zei, als je me lief hebt. E digo Pedro, cuida mi carnenang. Hij zei tegen Petrus, zorg voor mijn schapen. Que men wak, ela bisa Pedro wak, botim, se vos estimami, bot estima je carnenang dame. Hij heeft Petrus gezegd, als je van mij houdt, dan hou je ook van mijn schapen. Pese Pedro contagia que amor de Jesus. Dus Petrus die besmet was met de liefde van Jezus. Kon hij começar sua carta trouwe Maribel? Hoe begint hij zijn brief, Maribel? Awor stimanang. Oké, duša, wo besigi lezen. Nu, mijn geliefde. Essa aqui tá é de 2 cartas com me escrevi boso. Den qual me tá anima boso mente sincero para meio de despertamento. Para boso que da corda e palavra não com a word do papel antes para meio de profeta não santo e mandamento de Senhor e Salvador. Papel para meio de boso apóstolo. Sabe essa aqui prometo turcos. Com den último dia não bofonador não lobini com bofão seguindo na mesma paixão e bisando onde é promessa de Senhor de sua venida tá para sobra desde que etata não amori turcos tá queda mescos com não tá forte princípio de creação. Ok. Que men de outra palavra. Dus met andere woorden. Bovenadonang lobbying. Er zullen mensen komen die zullen spotten. Lobbying hende lobby's ai no koi de kere de koi no. Er zullen mensen komen die zeggen nee, ik geloof daar niet in. Ai no. Nee. Something años te pap ik de sus te bing. Jullie praten al jaren over Jezus komt, Jezus komt. Pero te in den bing. Maar hij is nog steeds niet gekomen. Ai no. Ja wat mi wela tambe predica koi. Mijn oma preekte dat. Matende mi abuelo te bisemenko. Ik heb mijn opa dat ook horen zeggen. Pero la muribai. Maar hij is gestorven. Quanto ende ta kere de koi amuribai. Heel veel mensen die daarin geloofden zijn gestorven. Wa mundo te sigi gewoon. Luister, de wereld gaat gewoon door. Tami te muribai mundo sigi bai. We komen ook te overlijden, de wereld gaat gewoon door. Wa Pedro den su amor pe carnenang. Petrus in zijn liefde voor de schapen.
Ele coordena lo que profeten ang abisa den passado. Hij herinnerde hun aan wat de profeten in het verleden hadden gezegd. Oké, awo. Nu. Bang uri de tempo di Noé uri. Genesis capítulo 6. We gaan in Genesis hoofdstuk 6 in de tijd van Noach. Dus we gaan de blobbies nos bij waki kapasa den passado. Want ze zeggen steeds, kijk wat er is gebeurd in het verleden. Bueno, uri nos bij waki kapasa. Dan gaan we kijken wat er daar gebeurd was. Genesis capítulo 6. Genesis hoofdstuk 6. Versículo 1 te 7. Vers 1 tot 7. E nós também lezen wa kiko asoso den passado. En we zullen gaan kijken wat er gebeurd was in het verleden. Oké, nós está ready? Oké. Yeah. Agora o sucede que ora gente a começa a multiplicar a superfície de terra e arranha e moena. E homem não de Deus a mira que é moena de gente tava bonita. E não a come a toma esposa não para não mês. E som que não tava quer escolher. E ora ei Senhor avisa, meu espírito não luta com gente para sempre, para sombra de verdade da carne e tá. Sin embargo, su dia não lota 120 anos. Tava tem gigante na ribatera de dia não é. E também depois tempo que é o homem não de Deus a uni que é o mulher de gente. E essa aqui não arranha o panang. Esse não tava o homem não poderoso e valente de tempo não aia. Homem não de fama. E ora é Senhor a mira com maldade de gente tava a grande ribatera. E com toda intenção de pensamento não, de seu coração estava continuamente maldadoso. E a doer Senhor que ele atrai gente ribatera e estava triste dentro do seu coração. E Senhor avisa, lo me destrui gente que me a cria fora de riba superfície de terra, tanto gente como bestia e tudo lo que estava lastra e para não de cielo. Para sobra a doer-me como atrahanan. Oké. Dan is bij de screen. En toen ons bij wak eure e kiko, van ons breakdown tiki kiko passa, kiko tava da e condition die je hende die je tempo e. We gaan nu analyseren wat er aan de hand was en wat de conditie was van de mensen die destijds in de tijd van Noach leefden. Next slide. Oké, dan denk ik naar de wakke slide. Volgende slide. Ja. Nós mira eigenlijk een condition die hende nang dinge tempo dan tava de kiko, dan tava de mezcla com e outro en dus homem aan die Dios. Dus in dit geval gaan we kijken naar de omstandigheden, levensomstandigheden van de mensen in de tijd van Noach. En er staat de mensen, zonen. Zie, dus homem aan die Dios tava de mezcla que moenang die hende. Dus de zonen van God die gingen dan in relatie met de dochters van de mens. De andere palavra, cristiano com pagano, estava uni junto. Dus met andere woorden, christenen en heiden gingen dan verenigen. Creyente y no creyente. Gelovigen en ongelovigen. Maldad, Bijbel dice no estaba de grande dingen tempo e. De Bijbel legt uit dat het kwaad heel groot werd in die tijd. Anto gente su mente estaba de continuamente maldad so. En mensen, het gedachte van de mens ging altijd uit naar slechte dingen. Oké, dus tu lo que não estava de pensa, tá malo. Dus alles waar ze aan dachten waren alleen maar slechte dingen. Que me etera estava de corrompi completamente. Dus de aarde was helemaal corrupt. Er was alleen maar slechtheid. Correcto, ela llena com violência. Er was heel veel geweld. Que me eigenlijk Dios amira com wak. E mundo que impossível mais. Dus God zag, deze wereld kan zo niet verder. Que me sigue sin lo no sobre ni siquiera Want als het zo doorgaat, blijft er niet één gelovige over. Correcto. Dus avo ban waka quata e vício coabini que Deus pronuncia rive mundo dinge tempo. Versículo. Laten we dan kijken welke oordeel God heeft geroepen over het volk in die tijd. Oké, versículo 7 e versículo 17. Vale? Vers 7 en vers 17. E Senhor avisa, lo me destrui gente como a crea fora de riba superfície de terra, tanto gente como bestia e tudo lo que ta lastra e para nan de cielo pa sombra. Ta duelme como atrahanan. 17. E mira, ami, sim,
Ami também trouxe dilúvio de água ribateira para destruir toda carne que tem eroseia de vida fora de bau de gelo, todo lo que tem ribateira lo perece. Dus alguém lo disse Steven, pero como me pode namorar de Deus assim? Sommige mensen zeggen dan, Steven, maar hoe kan ik van zo'n God houden? Com Deus vai destruir bestia, com gente, dat que Deus is. Wat voor God is het als hij alle dieren en de hele mensheid wilt wegvagen? Como me pode namorar de Deus assim? Hoe kan ik van zo'n God gaan houden? Pero wat Deus o seu coração, Maar kijk naar het hart van God. Pessoal, tem hora nós te egoísta, nós te pensa riba, lo que nós só te sente. Vaak zijn we egoïstisch, dan denken we alleen aan wat wij voelen. Nós não temos conta que é outra persona. We houden geen rekening met die andere persoon. Então, ban lezen trobe que Deus o ak, bij je punt Senhor com abo de sente. Hey, heb je wel eens de vraag gesteld aan God van, God, hoe voel jij jou? Ban lezen versículo 6. We gaan kijken naar vers 6. Que com Deus assim diz o mês. Hoe voelt God zich? E a doel Senhor que ela trazendo ribateira e estava triste dentro do coração. Que men wak Deus também te vira triste, toch? Dus God was ook verdrietig. Hij wordt ook verdrietig. E também sente duele, toch? Hij krijgt ook spijt. Seu coração também dá se dolor, toch? Zijn hart doet toch ook pijn? Pessoal die com ela estima gente. Waarom? Want hij houdt van de mensen. Wak dat é único que la baba suple roseia dentro na niche. Is het enige dat God de tijd en moeite had genomen om neer te dalen en levensadem erin te blazen. Hij heeft tijd genomen om de mens te maken, schapen. Correct, en gis papi la gente binnen existência. Hij kon ook gewoon spreken en mensen tot bestaan laten komen, maar dat heeft hij niet gedaan. Dan weet je hoeveel God van mij en jou houdt. Maar toen hij keek naar de wereld, dat gaf hem heel veel spijt. Tristeza in zijn coração, maldade zo. Zoveel verdriet in zijn hart, alleen maar kwaad. Pouco gente que la creia para amor, atenanda mata outro. Mensen die hij heeft geschapen voor de liefde, en nu maken ze elkaar dood. Want não tinha amor mais. Er is geen liefde meer. Aduel Deus. God had er spijt van. Pero aqui com mais aduel Deus, e como adal Deus mais duro te saque. Maar we gaan kijken wat God waar hij het meeste spijt van had. Mas wak, ora nos vai die hora de juízo. Want als we praten over de uur van zijn oordeel, nós temos que compreender de com é vício. Dan moeten we begrijpen waarom er een oordeel nodig is. Vamos comigo rapidamente Genesis 4, 25 até 26. We gaan naar Genesis 4, vers 25 en 26. Rapidamente. E Adam estava em relação com sua esposa Atrobe. E sua esposa a dona luz na homem e a dona em número 7. Para sobra, ela bisa, Deus a doname outro na lugar de Abel. Para sobra Caim a Mati. Ok. E para Sete também a nasce homem e ela a donele em nome de nós. E ora a gente a começar a invocar em nome do Senhor. Ok. Dus você tinha grupo que dá se Kiko invocar em nome do Senhor. Dus er was een groep die Gods naam ijdel gebruikte. Pero ok, dat tinha outro grupo mais também. Maar er was ook een andere groep. Versículo 17. Vers 17. Genesis 4. Van Genesis 4. Ok, dale para nós entender. E Caim estava em relação com sua esposa, e sua esposa a salir no estado e a dar luz na Enoch. E Caim atraja estado e a chama estado Enoch na nome de Suyu. Ok. Ok. Dus Caim assim com sua descendência de Ayabanda. Dus Cain ging met zijn nageslacht verder. Adam, Seth, ele sigue com sua descendência de Ayabanda. Adam en Seth gingen verder met hun nageslacht aan die kant. Pero de Cain não estava a invocar o nome do Senhor, se mal é correto. Maar die van Cain die roepte de naam van de Heer niet aan. Pero depois, quando havia lugar de Abel. Maar degene die kwamen eigenlijk in plaats van Abel, die riepen de naam van de Heer wel aan. Que me eurei paganismo com cristianismo a unindo. Dus christendom en paganisme die kwamen samen, heidendom. Ora nos lezen in Genesis 1 biabo. Als we dat lezen in Genesis 1 en dan naar beneden. Dos nang a mescla undo. Deze twee die gingen nu samen mengen. Que me wanta dus eurei
is nanku eigenlijk dat hij met Dios. Dus eigenlijk degene die God vreesde, Tabira mastiki, die worden minder. tabira masi mastiki. Die worden veel en veel minder. Ikasi te disperse feriba fast di Tot terra. ze bijna verdwijnen van de aangezicht van de aarde. We zien met de kora kiko Jesus bise de Matthew 5. Daarom herinner ik me wat Jezus zei in Matthäus 5. Mire que wa kiko Jesus bise eu diunan dinge tempo ei. Kijk wat Jezus zei tegen de Joden in die tijd. Mescos capaz de tempo di Noé. Hetzelfde wat er gebeurd was in de tijd van Noach. Que bise irmão. Wat zegt hij? Boso ta e salu di terra, mas si e salu per desmak, kukiko lo e wordu hasi salu atrobe, e no te sirvi pa nada mais, sino pa wordu tira a fo e pa hende trapa ribaci. Que me eigenlijk salu a começa disperse voor die ribatera. Dus de zout begon te verdwijnen van de aangezicht van de aarde. Que me e mundo nota baitin smaak mas. Dus de wereld zal geen smaak meer hebben. Passo na mescla. Want ze zijn gaan mengen. E única esperança que o mundo tava da tin. De enige hoop dat deze wereld had. Tava da baiendo perdi. Dat ging verloren. E nan Dios dino a wosi mitingo actua. En toen zei God, nee, nu moet ik wel wat doen. Passo a wo aqui cristiana mesa wo wak na pere sabor. Nu, de christenen zelf zijn hun smaak kwijtgeraakt. Não tem nada mais para doen em mundo sabor. Er is niks meer om de wereld smaak te geven. We sei Pedro, aqui Pedro da bisa nossa wo. Kijk wat Petrus zegt. Capítulo 2. Petrus, hoofdstuk 2. 2 Pedro. 2 Petrus. 2. 2. Versículo 4 até 5. Vers 4 en 5. Para humanos te bezig te compreender die com e vício dingen tempo di Noé. Beginnen we een beetje te begrijpen waarom de oordeel in de tijd van Noach plaats heeft gevonden. Anto mirando sei nós te mirando su cumprimento de nos tempo. En zien we ook dat het eigenlijk aan het voltooien is in onze tijd. Hoje nós temos hoop die unidade. Vandaag horen we veel over eenheid. De superfície demonstra bom. Oppervlakkig ziet het er heel goed uit. Pero ave luz e escuridade e por unindo. Maar vandaag kan licht en duisternis samenkomen. Dos por cada uno sin a nota de acuerdo. Kunnen twee samenlopen als ze het niet eens zijn met elkaar. E se cego guia cego. Als twee blinden elkaar leiden. Onde não te cai? Waar vallen ze? Tur dos te cai den buraco. Ze vallen geheid alle twee in een gat. Pensei, banco maior, versículo 4. Dus we gaan naar vers 4 van 2 Petrus hoofdstuk 2. Pessoal, Deus mesmo coisa que não a tolerar o mundo de antediluviano não muito mais. Net als God destijds de wereld van de mensen die voor de zondvloed hadden geleefd niet meer kon tolereren. E pergunta tá, lo é tolerar não sim? De vraag is, zal hij ons dan wel tolereren? Acaso Deus a cambia? In het geval dat God veranderd is. Me recordo do boek Santiago. Ik kan me herinneren in het boek van Jacobus. Capítulo 2. Hoofdstuk 2. Versículo 17. Vers 17. Het is algo den Deus não tem sombra de variação. Hij zegt, in God is er geen schaduw van variatie. Que men não verwacht que Deus de passado a cambia de nos tempo. Dus verwacht niet dat de God van het verleden veranderd is. Quizás antes we dat in mijn Bijbel zo, of ik in telefoon. Misschien had je vroeger alleen je Bijbel en nu heb je een telefoon. Pero sei não cambia Deus não. Maar dat heeft God niet veranderd. Oké, vamos lezen. Kiko Pedro de Visa. We gaan kijken wat Petrus zegt. Pastor, si Dios no aspar angel nang ora nang a peca, ma atira nang de infierno y a condenar nang na posnang de escuridad, pa guardo reservar pa juicio. Y no aspar el mundo antiguo, ma a preservar Noé, un predicador de justicia, junto con 7 otras personas más, que ora con él a 13, un diluvio riba el mundo de impiona. Oké. Que men Dios no aspar el mundo antiguo. Dus God heeft de wereld, de oude wereld, begintijd niet gespaard. Pero we zeggen dat douche, ele preserva Noé. Maar weet je wat fijn is? Hij heeft Noach beschermd. Die komt, wat zou dat stima Noé in dan no? Is het omdat hij van Noach hield en van de anderen niet? Nee.
Nós sabemos wat die kon Noé zie e outro não. We gaan kijken waarom Noach wel en de anderen niet. Beetje wat we aqui. Lá nos diz para mim, versículo 14 de Gênesis 6 para nós a parte que Noé estava a predicar e evangelho, estava a predicar justiça. A parte de sei que como as Noé estava a assim. Apart van het feit dat we gaan kijken wat Noach destijds deed, apart van het feit van het preken van het evangelie en over gerechtigheid, wat deed hij nog meer? Oké. Diz 4 só, vamos cortico. Vers 14. Ok. Traha pa bomes arca de palo de goffer, traha camber dinge arca e clafate de pading e pa fogo breu. Oké. Dus Noé mestra a parte de predicar en mestra arca. Dus Noach moest 2 dingen doen. Apart van het feit dat hij een predikant was deeltijds, moest hij een boot bouwen. Een ark. Que Deus teste fé de Noé também. Dus God was ook het geloof van Noach aan het testen. Noé não escapa. Noach had dan niet, laten we zeggen, free pass. Hij moest er ook doorheen. Correcto. Dus men como Deus te test e outro não. Net als God de andere mensen had getest, Het test Noé também. had hij Noach ook getest. Nos jong não te escapa. Geen van ons komt er onderuit. Nos tour tingo passa e test de fé. We moeten allemaal de test van geloof ondergaan. Prometo que dentro de arca. Voordat je de ark ingaat, botingo passa test. Moet je de test ondergaan. Awo. Nu. Noé, Noach screen. Noé estava um homem obediente. Noach was een hele gehoorzame man. Die kon besommen Deus we trai arca ela sie. Want God zei, bouw een ark en hij heeft het gedaan. Ela sie por meio de fé. Hij heeft het gedaan door middel van geloof. Nunca Noé no amira água cai. Nooit heeft Noach het zien regenen vanuit de hemel. Que men mescos com nang no amire. Zo, net als zij het nooit hebben gezien. Noé tampoco mire. Noach heeft het nooit zien gebeuren. Que men por fé e mestra trei, estava obediente. Dus door middel van geloof moest hij het doen. Hij was gehoorzaam. Kiko mas Noé estava data. Wat was hij nog meer? Homem justo. Hij was een rechtvaardige man. Kiko mas homem perfecto. Hij was een perfecte man. E a parte de sei. En apart van dat. Bijbel diz nos in versículo 9, estava a cana com Deus. Bijbel zegt ons in vers 9, hij liep met God. Que me estava de acordo com Deus. Dus hij was het eens met God. Estava uno com Deus. Hij was één met God. Dat betekent Deus a preservar Noé. Daarom heeft God Noach gespaard. E outra que não estava da cana com Deus. En degene die niet met God liepen, Deus não pode preservar não. God kon ze niet sparen. Die kon. Waarom niet? Pastor, maar Deus não estava de estima não? Is het omdat God niet van ze hield? Pastor, não estava de estima Deus. Of omdat, nee, het was omdat zij niet van God hielden. Correcto. Que me awe sabe que Deus está estimando, pero Deus te verwacht também estimele back. Dus onthoud vandaag, God houdt van jou. Maar hij verwacht ook dat je van hem houdt, terughoudt. Correcto. Ao bij versículo 3, hoop importante. We gaan in vers 3 van Genesis 6. Genesis 6, vers 3. Zie, Genesis 6, versículo 3. Het er even screen, vamos poner. Kunnen we het op het scherm zetten alsjeblieft? Oké, dale numa Maribel. E ora ei, Senhora Bisa, mi espírito lo no lucha correndo para sempre, para sobre a liberdade da carne e tá, sin embargo, su dia na luta 120 anos. Oké. Que mijn eigenlijk espiritu estava te luchten com ele dingen tempo aí. Dus de geest van God die was aan het strijden met de mensen in die tijd. Pas teco Deus die wak, pero e nota para sempre sim. Maar God had dan gezegd, het is niet voor altijd. Roman wak, ora we de luchten com ele. Broeders en zusters, kijk, als je met iemand aan het strijden bent, ja. Ja, para que we de luchten com you? Waarom strijd je met je kind? Para pret of para sobestime? Is het gewoon, ja, gewoon zomaar of is het omdat je van hem houdt? Wat é por aí que we te vervelen? Jouw kind kan dan vinden dat je vervelend bent. É por bisa mama te cansa ainda. Je kan zeggen, oh mama zeurt. Papa is muito streng. Papa is te streng.
Pero wak, al final is strengheid tapa egiaburi we caminda recto. Maar uiteindelijk helpt die strengheid jou om het kind op de rechte pad te houden. Correcto. Hopi di nossa de caminda recto, nossa studia, nossa gradua, pa somba nos maior na cana nostras. Vaak zijn we in de kerk of dan zijn we op een goede pad omdat onze ouders achter ons aanliepen. Jesus dice in Revelación 3:19. Jezus zegt in Openbaring 3:9, 10. Sunco mi te stima, mi te reprende. Degene waar ik van houd is degene die ik berisp. Y mi te discipline. En ik disciplineer hem Oké, of haar. bang rapido, versículo 3. Laten we verder gaan, vers 13. Oké, het bisa, mi te dale rapidamente. Ik zal het snel doen. Door que ora te bayendo, het bisa, ora e Dios bisa noe, e fin di turcarni abimi dilanti, pa sommettere ta yendi violencia, pa nang motivo, e mira, mi te bai destruinan, wuntu kuetera. Oké, dus aqui nang Dios bisa wel e fin te bayega, noe, come se prepara. Dus hier heeft God gezegd, einde komt eraan. Noach bereid je voor. Ik ga deze wereld niet meer tolereren. En hetzelfde zegt God in onze tijd. Het einde nadert. Ik ga de wereld niet meer tolereren. Denk je dat God niet voor niets een campagne heeft gezet in deze tijd? Of entertainment Of denk je dat dit tot je plezier is, om je te amuseren? God heeft je geroepen omdat hij je wilt wakker schudden. Terwijl ik bezig was met het schrijven van deze preek, had God mezelf wakker geschud. Dus dat je kan begrijpen dat Noach in die tijd ook wakker geschud werd door God. Dus Spiritu Santo abinda lucha que antediluviano. Dus de Heilige Geest kwam om de mensen die voor de zondvloed leefden te overtuigen. Espírito bimba convence mundo de pecado, vicio e justicia. Dus er wordt gezegd dat de Heilige Geest komt om de wereld te overtuigen van oordeel, van zonde. Oké, dat betekent nooit dat we een predicador de justicia. Daarom was Noach een preker van gerechtigheid. Want de mensen waren helemaal weg afgedwaald van God. Omdat hij van de mens houdt, wil hij de mensen naar hem toe trekken. Zonde heeft ons gescheiden van God. Isaías 59, versículo 1 y 2. Jesaja 49 vers 1 en 2 zegt dat. En Noach heeft gepreekt als een getuigenis. Zoals Mattheüs 24:14 zegt. En Jezus heeft gezegd, einde zal naderen. Het einde is er toch? In de tijd van Noach was het einde genaderd. Het einde zal ook voor ons naderen. Laat me het zo zeggen. Ik moet even sneller gaan door middel van tijd. Laten we Openbaring 12 vers 11 lezen. Laten we goed opletten wat deze vers zegt. Oké, dale nu. E não avence para motivo de sangue de lamchi. Sorry, versículo 2. Ok. Para motivo aqui reconciliar os chelonan e boso kutabiba de nan. Ai de ter a ilaman para sobre o diabo a barra bem cerca boso com gran fúria, sabendo que quede solamente pouco tempo mais. Ok. Que o inimigo sa? Wat weet de vijand? Que sa? Wat weet hij? Aqui é solamente pouco tempo. Beperkt tijd. Oké. Door que saco aqui de pouco tempo. Doordat hij weet dat zijn tijd beperkt is. Lo é assim tudo possível para ami e abo não te preparar. Hij zal alles doen zodat jij en ik niet voorbereid zullen zijn. Agora, Deus in seu amor. Nu, God in zijn liefde. Mané ele usa Noé. Zoals hij Noach gebruikt heeft. Assim het usa Noé nang dinge tempo aqui. Zal hij alle Noach in deze tijd gebruiken. Para preparar ele.
om de mensen voor te bereiden predicando justicia die preken over gerechtigheid, para gente no hayan de sorpresa. zodat ze niet voor verrassingen komen te Para staan. Jesus bin hayan mane un ladrón, mane Jesus bin mane un ladrón. Zodat Jezus' komst niet zal zijn als een dief in de nacht. Pero hoy me dice algo. Maar nu wil ik je wat zeggen. Vos aqui Pablo di, Weet je wat Paulus zei? pa ayunan de Dios, Voor de zonen van God Jesus no te bin mane un ladrón. komt Jezus niet als een dief in de So di nacht. con, nanta Waarom? pendiente, Want ze zijn wakker. nanta wake senyalan. Ze kijken naar de signalen. Nanta bisa no wak door kumita mira na aproba homoseksualismo. Nanta Nee. kasa nang. Nu dat ze zien van, dan zeggen ze, oh ja, nu dat ik zie dat ze homoseksualiteit hebben goedgekeurd en ze mogen trouwen. Y es más, hace de iglesia nanta en posición. En nog meer, in de kerk krijgen ze ook posities. No, vos si mi Jesus te vai bin. Nee, nu komt mijn E Jezus. ko bira serio. Het is serieus geworden. Que me lami prepara mi mes. Dus laat me mezelf voorbereiden. Que me ruman a waki nota tempo pa joke mas. Dus nu is er geen tijd meer om grappen te maken. Wak, mi gusta si wega. Ik hou van om grappen te maken. Mi pora bien que nan con de chiste. Ik kan hier komen om grapjes te Pero vertellen. door que hora de su juicio a llega. Ja, dank je. Doordat de tijd van zijn oordeel gekomen Mi is, no po con de chiste. ik ga geen grappen meer vertellen. Mi tingo vi sabe cos den amor, pero manera ta. Ik moet het je vertellen in liefde, maar precies zoals het is. Wak, nota tempo pa bira rond. Laat ons kwe rapidamente. Het Romanos is geen 3. tijd om rond te draaien. Laten we kijken in Romanos 3, Romeinen 13, versículo 1. vers 11. Ok, que te visa? Y así está aquí conociendo el tiempo cuya ta hora para vos lanta for de sonho para sombra a hora salvação ta mais cerca nos o tempo nos aqui. Lanta fe sonho. E te visa We nos. moeten wakker worden, zegt hij. Paso e tempo te seca. Want de tijd is nu dichterbij. Wa esa que me te lese. Wak, 2 Corintios 4:3. E te visa. 2 Korintiërs 4:3. E hasta si nos evangelho te tapaco velo, e te tapaco esnanco te bai perdi. Ma mire, den kende nan caso kiko bisa, e Dios die mundo aqui a ciega na mente. Die esnanco no te quiere para no mira el luz di evangelio, die gloria di Cristo, kende ta imagen de Dios. Ma mire, ken wak e Dios die mundo, que das con nos? Wat zegt hij? Kiko é Deus die mundo aqui das conosco. Wat doet de God van deze wereld met ons? Eta ciega nos mente. Hij verblindt onze gedachten. E no kipa bo mire tempo que nós viva ding. Hij wil niet dat we zien in welke tijd we leven. Pese Jesus avisa. Daarom zei Jezus, E tempo lota mescos que tempo de de Noé. tijd zal precies hetzelfde zijn als in de tijd van Noach. Nanta para come, bebe, casa e duna para casamento. Ze gingen eten, drinken, trouwen en werden Negócio, uitgehuwd. kiko, todo tipo de conai. Alles deden ze. Teora que diluvio abini, quena de surpresa. Totdat de zonvloed gebeurde en het kwam als een verrassing voor hun. Miro manang ave, Dios te llama nos. Broers en zusters, God roept ons. Die komen, ze estima nos. Waarom? Hij houdt van ons. En toen de bisa wak, die importa te bij dalsera met de skip, boel party, bij mij jegene party na essentieel. Ik zal een gedeelte overslaan en bij het essentiële punt komen. Er zal een deur sluiten. Wak, ban wak je amor de Dios in 2 Pedro capítulo 3. We gaan kijken in 2 Petrus, hoofdstuk 3. Versículo 8 y 9. Ban wak je amor de Dios. Vers 8 en 9. We gaan kijken naar de liefde van God. ¿Qué te bisa, hermana? 2 Wat zegt- Pedro 8 y 9. No, 2 Pedro 3, 8 y 9. Y den, no, sí. Y den nan velocidad pa placa, nan lo explota boso cu palabra nan di engaño. No, falso. 2 Pedro 3, 8 y 9. Ma no laga di repetir. Si toch reparar, sorry, no laga di reparar. Es un hecho aquí, estimada. Juist. Que para Senhor dia ta mescos 1000 anos. E 1000 anos mescos com dia. Juist. Senhor, não ta tarda com sua promessa, maneira algum tem essa aqui para tardança. Yes. Mas e tem paciência
pacuboso e não quer para ninguém gente vai perder, mas para turbini na arrependimento. Amen. Maar mira aqui que Deus quer em mim, tá? Hebben we gezien wat God vanochtend wil? Wa espírito estava da luta com gente. Geest ging strijden met de mensheid. Para que motivo? Om welke reden? Para a gente chegar naar arrependimento. Zodat de mens zou bekeren. Pensei Pablo de Bisa para nós bij clausura. Daarom zegt Paulus, om af te sluiten, Romanos 2 versículo 4, escrever, highlight. Romeinen 2 vers 4. E de Bisa, of você está menospreciar a riqueza de seu carinho? Of verachten jullie de rijkdom van zijn liefde, Tolerância e paciência. tolerantie en geduld, Sinsa, zonder te weten com o carinho de Deus, dat de goede tierenheid van God te llevava um arrependimento. u tot bekering leidt? Maar mira, amor de Deus que nos Heb je gezien wat de liefde van God ons wil brengen? na arrependimento. Naar bekering. E mientras nos hermanitas vêm delante bij canta, En terwijl onze zuster naar voren komt om te zingen, nos tem de lezen Genesis capítulo 2. moeten we Genesis hoofdstuk 2 lezen. Sorry, 2 no. 7. Genesis 7. Versículo 17. 7 vers 17. Het avisa nos, ora e diluvio estava em corrente. Het avisa, não me wax, maar com versículo Robes 7:16. 7 vers 16. Het avisa, e snanco adrienta, macho e mulher. Het avisa que não adrienta maneira Deus a ordené, e Senhor a será e porta sutras. Amire? Zie je dat? Deus a será e porta de arca. God had de deur van de ark gesloten. Pero mientras tanto, o que Deus está bate na nos porta. Maar in de tussentijd is God aan het kloppen aan ons hart. Que men porta te seki bij sera. Dus er is een deur die bijna gaat sluiten. Dinge tempo estava de porta de arca. In die tijd was het de deur van de ark. Pero eta representa e porta de gracia. Maar dat staat voor de deur van genade. E porta te bij sera. De deur gaat sluiten. Quem te bij sera? Wie gaat het sluiten? Deus mesmo bij sera. God zal het zelf sluiten. Ao ora Deus sera porta. Wanneer God die deur sluit, E porta e bopa bij weg. kan jij die deur weer openmaken? Nos pa bij porta ora Deus sera. Kunnen wij de deur weer openmaken als God het sluit? Wak, tan tem que te abrir. Kijk, zolang de deur nog open is, Ami e abo podrinta. kunnen jij en ik nog naar binnen treden. Que mentan, mire que Deus wak e angelanta wa de klaar para cumprir que mandato de Deus. De engelen waren klaar om de mandaten van God uit te voeren. Para darle porta sera. Om de deur dicht te doen. Pero ave Senhor te bisa, want un rato. Maar vandaag zegt God, wacht even. Paso ainda met een pouco gente como que padrinta. Want er zijn nog een paar mensen die ik heel graag wil die naar binnen kunnen gaan. Revelación 7, versículo 3 te bisabo, note. Openbaring 7 vers 3 zegt, Ainda me tenho cava de ceia me servidonam ik na moet mijn frente. bedienden nog bezegelen op hun Pese voorhoofd. Deus te roga a minta. Daarom is God aan het smeken vanochtend. Eta bate na nos coração. Hij klopt aan ons hart. Revelación 3:20 de bisa tami para na porta e tabati. Openbaring 3:20 zegt, ik sta Zie- aan uw hart en ik klop. Se gente tende mi voz Als iemand mijn stem hoort e abre e porta, en de deur opent, lomi drenta e cena cune zal ik binnenkomen en samen eten. e e comi En hij met mij e e comi. en hij met mij. Que men di ave e porta di vo coração. Boque abie para Cristo drenta. Vanochtend is de vraag, de deur van je hart. Wil je het openen zodat Christus binnen kan komen? Jesus não te vai força drenta sino. Jezus gaat niet forceren om binnen te komen. Voluntariamente deve sa boque abre para mi drenta. Vrijwillig vraagt hij. Wil je openmaken zodat ik naar binnen kan? Paso abo po abre. Want jij kan openmaken, Pero a mí te vai sera. maar ik ben degene die het sluit. Cominivo abre. Het zal in je voordeel zijn om het te openen, Promeco a mi sera. voordat ik het sluit. E tem versículo En er is een vers,
Den het boekje de Isaïas 30, 21. En het boek van Isaïas 30, 21. 31. Le sepa mi hermana 21 meses. Ja, 21, ja. Ja. Le sepa mi slowly hermana Mariveld, Isaías 30, versículo 21. Jesaja Escuche 30, palabra ng aki. vers 21. Langzaam oplezen alsjeblieft. Escuche palabra ng aki. Luister naar deze woorden. Oké. Kita bisa. Isaías 30. Vers 21. Kita bisa. Wat zegt hij? Boorea lo tende palavra tras di botabisa. Essa kita e caminda canadenje. Ki ora kubo subira na mandreci of na mangrobis. Ok. Quando di nós sabemos hinta, escucha espírito te papje kubo. Hoeveel van ons hebben geluisterd naar de geest die vanochtend tot je heeft gesproken? Espírito papje kubo? Heeft de geest tot jou gesproken? Quanto di nós sabemos hinta? Hoeveel van ons? Nee, vamos mirar zo. Ik zie alleen één iemand. Oké, vamos mirar mais gente. Nu zie ik meerdere handen. Mas die mais gente com espírito pa ola bulavo voorbij. Zijn er meer mensen die de geest heeft gehoord of is het aan je voorbij gegaan? Minota keer espírito de bulavo voorbij. Ik denk niet dat de geest je voorbij gaat. E único costa ku avado vis espírito hold on na wakino. Het enige wat kan gebeuren is jij kan de geest zeggen, rustig nu niet. Maar bin simplemente pa escucha by kas manemita. Ik ben gewoon gekomen om te luisteren en gewoon terug naar huis te gaan hoe ik nu ben. Espírito Santo guarda rato. Heilige Geest, wacht even. Nu ga ik wat zeggen zodat de zuster kan zingen. Weet je of je morgen nog leeft? Hoeveel van ons kunnen garanderen dat ze er morgen zijn? Kan iemand daar garantie voor geven? Daarom zegt de Bijbel, vandaag is de dag des oordeels. Om gered te worden. Als je zijn stem hoort, maak je hart niet hard. Maak je hart niet hard. Laten we escuchen música aqui. E mientras que nós escucha, lage música aqui, papia na coração. Laten we dan luisteren naar dit muziek en in de tussentijd dat het in ons hart kan penetreren. Espírito Santo de papi dia mais en de Heilige Geest zal nog een keer spreken door middel van dit lied. Laten we pagar atenção. Si palabra pueda describir yang gelo de mi corazón, el lugar preparado para mí y portan de gloria de cielo guardando de mí.
the streets are paved with gold, and the light there never fades. I've heard of treasures to behold that words could not explain, and the praise of the saints like an ocean. Worthy is the Lamb that was slain. How I long for the new Jerusalem, just to see my Savior's face. Oh, my heart is in Jerusalem, my home, my resting place. No more crying and no more pain. Every tear will be wiped away. All suffering on earth will cease forevermore at ease. Jerusalem, Jerusalem, for the new Jerusalem, just to see my Savior's face. My heart is in Jerusalem, my home, my resting place. My home, my resting place. Forma, sí, ya. Dios te papi conosce de varias formas, de varias maneras. God spreekt tot ons in verschillende vormen en manieren. No momento na aqui nós também preparar para oração. Nu gaan we ons voorbereiden voor gebed. Tem gente que não ave me hinta com de bisa, me quepa borreza para mim. Is er iemand die vanochtend zegt, ik wil dat je voor me bidt. Mas escuche mensagem, Ik heb naar boodschap geluisterd. mas escucha e canto. Ik heb naar de zang geluisterd, naar het E liedje. echt wo me quepa Deus vai fazer algo de minha vida. En ik wil dat God wat in mijn leven gaat doen. Hechos não 4:2. Handelingen 4:12. E não tem salvação de nenhum outro. En er is geen redding in geen ander. Para sombra não tem bom de cielo nenhum outro nome. Want er is onder de hemel geen andere naam Com o gegeven acordo do nana gente, aan de mens, para meio de qual nós me se guardo salvar. door middel van wie wij gered moeten worden. Espírito de Deus tem. De geest van God is er. Nós que para porque há uma oração a minha. Wil je dat er gebeden wordt voor jou Se você vanochtend? deseja sei por bem dilante e nós também reza ao aproveitar o momento que o Espírito de Deus tem. Als je dat wenst, dan kan je naar voren komen, wordt er voor je A palavra de Deus te gebeden. visa caminha em 2 of 3 reunidos em meu nome. Het woord dat we zeggen, waar 2 of 3 samenkomen in mijn naam, E não lomita. daar zal ik zijn. Caminha para meio de fé Deus tem. Door middel van geloof is God er. Tem uma pessoa que tem gana de vir para nós ver essa ave. Is er iemand die voor geroepen voelt om te komen, om te Não tem bidden? vergonha não. Schaam je niet. Deus te estimado.
God houdt van jou. Wakta Dios que te estimava, te llamava. Het is een God die van je houdt, die jou roept. Não wak ami é een simpele persoon que também me steun oração. Kijk niet naar mij, ik ben een simpele persoon die ook gebed nodig heeft. Você não deve reza para mim também, ave. Daarom gaan ze ook voor mij bidden vandaag. Se tem mais persona, bem Jesus e você sunco tem vergonha de mim. Zijn er meer personen? Jezus zegt, degene die zich schamen voor mij. Mi também lo tem vergonha de não delante de mitata. Ik zal ook voor ze schamen voor mijn vader. Palavra de verdade. Woord van waarheid. Nós te bereza. We gaan bidden. Em momento aqui, um momento solene, que para tu rende tranquilo, quieto. Op dit moment is een heel solemn moment. Kunnen we allemaal rustig en stil zijn. Nós te bereza. Want we gaan bidden. Segundo a prestem de zona tranquilo in background. Tegelijkertijd dat de prijsteam heel zachtjes in de achtergrond zingt. Nós te bereza. Gaan we bidden. Vamos bij ons cabeça. Laten we onze hoofden buigen. Dada de amor. Vader verliefde. Bamira cada de persona aqui com a bindilant. U heeft het hart gezien van een ieder die hier naar voren is gekomen. Senhor, bo conhecer nan pa number. Vader, u kent ze bij hun naam. Ami polagi conhecer tu rende. Het kan zo zijn, ik ken niet iedereen. Pero bo palavra de vista hasta e draadje die nan kabeinan riba nan cabeça botinan conta. Want het woord zegt dat zelfs de aantal van hun haren heeft u geteld. Bo te mira cada die nan como si fuera tan nan so te existir. U ziet hun, elk van hun, alsof zij alleen bestaan op de aarde. Senhor, na bin carga e cansar. Heer, ze komen vermoeid en bezaaid naar u toe. Bo palavra de visa bin cerca mi turco da cansar e cargar. Uw woord zegt, kom ieder die vermoeid en bezaaid zegt bij mij. Iba primitinam sossego. En u heeft hun rust beloofd. Senhor, cada de persona aqui te sente necessidade de vos sossego. Heer, en ieder van de mensen die naar voren zijn gekomen willen uw rust en kracht. Tada quizás não vini com problema não familiar. Heer, misschien komen ze met familieproblemen. Quizás problema no trabalho. Misschien problemen op werk. Quizás, Senhor, lutando com problema financeiro. Misschien hebben ze financiële problemen. Deve sim passar levou. Schulden waar ze niet uit kunnen komen. Quizás problema com saúde. Misschien gezondheidsproblemen. Problema com matrimônio. Huwelijksproblemen. Quizás casi para divorciar. Misschien op het punt om te gaan scheiden. Pero Senhor, o Espírito tem poder. Maar Heer, uw geest heeft kracht. Babisa, o evangelho tem poder. U heeft gezegd, uw evangelie heeft kracht. E ao evangelho guardo predicar, oh Deus. Vader, uw evangelie is vandaag gepreekt. We zijn ons keren que tem poder para salvar turco a bindilante, oh Deus. Daarom geloven we dat het kracht heeft om een ieder te redden die naar voren is gekomen. Aumentamos fé, oh Deus. Oh, Vader. Ajuda-nos keren que abotar. Laat ons, help ons om te geloven dat u bent. Want u heeft gezegd, zonder geloof kunnen we u niet behagen. Maar als we in u geloven, Vader, kunt u in ons doen. Wat wij zelf niet in onszelf kunnen doen. Vader van liefde, zegen en ieder van de personen die naar voren zijn gekomen. En help ze om u vandaag, vanochtend tegemoet te komen. Heere God, uw woord is gepreekt. Ik trek me terug. Zodat uw geest hun hart kan raken. Dit is het gebed van vanochtend, Heer. In de naam van de Heer Jezus Christus, ons redder. Onze enige redder. Amen. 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 Dank je. Dus we zien de nummer. We kunnen teruggaan naar onze stoel. Naar je bonite kantika. Singing Savior, hear my humble cry, and while
Rumanan, assim que nós chega na final de nos primeiro dia. Broers en zusters, zo zijn we aan het einde gekomen van onze eerste dag. Nós agradecemos o turco a binewe mehinta. We willen ieder bedanken die vanochtend is gekomen. Anto nós tabisabu tam que nós que guardamos manhã à noite. En we willen ook aangeven, we wachten morgenavond op jullie. Manhã à noite entre 7 pa 9 bordi à noite. Morgenavond van 7 tot 9. Anto e tema lo baita. En het thema zal zijn: e hora de su juicio allega. De uur van zijn oordeel is gekomen. E Juan 3:16. En Johannes 3:16. Dus e hora de su juicio allega e Juan 3:16. Esse lo tá e tema para manhã à noite. Dus het thema zal zijn: de uur van zijn oordeel is gekomen en Johannes 3:16. Me que motiva você turpa te manhã à noite. Ik wil iedereen motiveren om morgenavond aanwezig te zijn. Vini com visita. Neem een bezoeker mee. Passo costo vai ter interessante. Want het zal interessant zijn. Ando se por bini tour e dia nan durante si malo top great. En als je gedurende de week ook zal komen, het zal heel mooi zijn. Oké. Nós que acordamos também com nós ting nos caja de oração parte para trás. We willen je herinneren dat we achter onze doos van gebed hebben. Tour dia botin chance para deponer bo petição de oração ding Je kan elke dag jouw gebedsverzoek hierin gooien. Dus si botin desejo para oração bote saki nos guerreiro na die oração da clapa essa pavo. Dus als je ergens iets hebt waar je voor dat je wil dat ze voor bidden, gooi het in de doos. Por último, me quero pedir e rogar tour persona que não presente. Graag wil ik aan ieder die aanwezig is vragen. Ora nos bini iglesia que não preferível para não parquear nos auto dilanti na e parkeerplaats dilanti aqui não. Als we naar de kerk komen, alsjeblieft niet bij de parkeerplaats voor de kerk parkeren. Nos prasi uso di toere parkeerplaatsen den banden ki ina Albertijn banden ki. Wel alle parkeerplaatsen aan de rechterkant bij Albert Heijn daar. Dus laten we ons ten cuenta que saki. Laten we daar rekening mee houden alsjeblieft. Ne momento na aqui nos também terminar com cantica. We zullen nu eindigen met het liedje van de praise-team. En después nos osho na lugia nos pafo. En de ushers zullen ons naar buiten leiden. Of na sala na banda. Naar de zaal hiernaast. En nos die algo chiquito stinky pa boinka den gente. En we hebben iets kleins wat je erin kan, wat je kan eten. Dus si boke kena wat die mag de sinta na banda ki dan socialisa. Dus als je wilt kan je hiernaast zitten, dan kan je socialiseren. En dan mensen wat worden sirbi. En dan word je gediend. Oké? Dank je pyjamas. Nogmaals bedankt. En we wachten morgenavond 7 uur op jou. Praise team. Praise team. Can we all stand as we sing our team song? Nos turburando para mientras nos está cantando.
sing one more song. Sweet by and by. No siguiente cantico la da Sweet by and by. There's a land that is fairer. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father is over the way To prepare us a dwelling place there. in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by. We shall meet. We shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that We beautiful shall shore. sing on that beautiful shore. The melodious songs melodious songs of the blessed and the spirit Spirit shall shall sorrow no more. not aside for the blessing of rest. In the sweet by and by, we shall meet meet on on that that beautiful beautiful shore. in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. And beautiful Father above, we will offer a tribute we will offer a tribute of for praise the glorious for gift the glorious gift of His love and the blessings that and the follow blessings our that days. follow our In days. the sweet In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. in the sweet In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall meet on that beautiful, we shall meet